mensen, die handen boven je hoofd. Wil die handen zien? Super. Singing, we will rock you. Kom op, Fred Larsen. We will rock you. Buddy, you're a young man, hard man, shouting in the street. You're gonna take on the world someday. You got blood on your face, a big disgrace, waving your banner all over. En nog een keer allemaal. We will rock you. Sing it out. We will rock you. Buddy, you're an old man, poor man, pleading with your eyes, gonna make you zombie someday. You got mud on your face, big disgrace. Somebody better put your bag into your place. We will rock you. Sing it. We will rock you. Super. Everybody, we Ja. will. Het is zover. Guidon. De kampioenskeuring. We gaan beginnen met de oude hengsten. Iedere hengst heeft zijn fans. En die fans die willen we graag horen. Als ik ze straks ga voorstellen, is het aan u, de jury, over de streep te halen. Om uw favoriete hengst kampioen te laten worden. Hier op de keuring. Championship now. The Older Stallions. Ze komen binnen met muziek. Het kampioenschap 2016 van het KFPS. We beginnen met de oude hengsten. Wie wordt de reservekampioen? Wie wordt de kampioen? Ik ga zo dadelijk nog één keer aan u voorstellen. We gaan de hengsten opstellen. Meneer de ringmeester, ga u gang. Volgende hengst ernaast. Kom maar. Opstellen op de AC-lijn. Opstellen op de AC-lijn. Opstellen.
komt wel goed. Het is de eerste keer, hè, zo'n kampioenskeuring. Goed. Stel eens op, mensen. Ga eens 1 keer voorstellen. Fans, het is aan u. Kampioenschap. Hier is Jasper 366. Beert 411. Aan 416. Maurits 437. Norbert 444. Standard 447. Reinder 452. Challe 454. En Torben 466. We gaan in stap. We gaan er in de eerste ronde al een aantal uit. We hebben alle hengsten vandaag al gezien, dames en heren. We doen ze niet aan om zich nog allemaal een keer in draf te presenteren. We gaan al afscheid nemen van een aantal van deze tophengsten. Die verstanden dat ze natuurlijk heel erg ver hebben gebracht. Horen tot de top van het KFVS. Even hand houden. Achteraan beginnen. De hand houden, mensen. Hier is Jasper 366. De deur is open. Gaan we afscheid nemen van Jasper? Nee, dat doen we niet. Beert 411. Kijk, kumstoer staan. Beert 411 blijft binnen. Aan 416. Prachtige behang, stoer zoals hij erbij staat. Maar het doek gaat vallen. Met een geweldig applaus voor aan 416. Maurits 437 staat te popelen om de baan te verlaten. Maar dat mag hij niet, want hij blijft binnen. Norbert 444. Kan hij nu al naar
naar Amerika? Of blijft hij binnen? Nou, wat denkt u? Hij blijft binnen! Standard 447. Ja, nog bij een meter te ver, want helaas Standard gaat de baan verlaten. Reinder 452. Glans erop, statuur, mooi behang. Maar we gaan afscheid nemen van Reinder. Challe 454. Nou, met zoveel aanhang, die blijft binnen. Torben 466. Gaat de baan verlaten. 5 hengsten nog over in de kampioenskeuring, dames en heren, bij de oude hengsten. 1 wordt de kampioen, 1 wordt de reservekampioen. Hengsten gaan de baan verlaten, komen 1 voor 1 nog een keer binnen. In catalogus-volgorde. Even opstellen. Klein stukje stap. En dan eraf. Jasper 366. Volgende hengst komt binnen. Mensen gaan lekker weer zitten. Niks aan de hand. Oei. Hoor alweer fans. Can you be my doctor? Even stappen. Even opstellen. Can you wipe me down so I can Even de rust erin. give it up till you say my name like a jersey. Shutting down the game, be my head coach. So Sorry, you hoor. can and never take me out till you can taste the wind. Beert 411. Till you say my name, and by the way, I'm so glad. I just wanna make you sweat. I wanna make you sweat. I just wanna make you sweat. I wanna make you sweat. Sweat. I just wanna make you sweat. I wanna make you sweat. I just wanna make you sweat. I wanna make you sweat. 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 Next one, please. Can you give me up like I'm late from my first class, so I can give it to you off like a first draft? Hold you like Spannend, mensen. Spannend. a babe, put them dollar bills, girl, make it rain. Holiday Inn, come and meet me on my 8th floor. Damn, it feels good, but I feel bad for the maid's though. And I apologize, but when I slip, I told her to slip and slide. I just wanna make you sweat.
just wanna make you sweat. Maurits 4-3-7. You've got to pump it up, don't you know? Pump it up. You've got to pump it up, don't you know? Pump it up. You've got to pump it up, don't you know? Pump it up. You've got to pump it up, don't you know? Pump it up. You've got to pump it up, don't you know? Pump it up. You've got to pump it up. It's not so long ago that the sound information. Every Saturday night on your favorite radio. Wat een kampioenschap dit jaar. And the vibe is so strong. Throw your hands in the air, lift your head up high. You know you've got to sing along. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up. It's not so long ago that the sound information. Norbert 4-4-4. Charles 4-5-4. Komen binnen. This is a journey into sound.
Wat een emotie rond de keuringsbaan, dames en heren. Voor deze 5 tophengsten. Ik ga eens even bij mijn buren informeren of ze er al uit zijn. Overigens draaien we niet omheen dit jaar hoor. Het gaat in één keer zijn. Dames en heren, de jury is eruit. De kampioen is bekend. De reservekampioen ook. We gaan eerst wel afscheid nemen van een van deze hengsten. Nee, dat doen we niet. Nee, we gaan ze opstellen zodat op de AC-lijn, ook in de richting van de AC-lijn, worden deze 5 hengsten opgesteld. Kom maar. Mario Duik. Iets voorbij, Rijn wilt gaan handhouden. Hebben ze mooi, kunnen ze mooi zien vanaf de loge, kunnen ze mooi zien vanaf de tribune. En misschien ook iets meer naar achter. Mooi achter elkaar. Zo, de achterste maar vast houden. Oma. Zo, stop maar jongens. Niet te dicht op elkaar. Niet te dicht op elkaar. Dames en heren. Kampioenskeuring, oude hengsten, hoort het al aan de muziek. Het woord aan de voorzitter van de jury, Bouke de Moe. Dankjewel, Bert de Ruiter. We hebben hier natuurlijk 5 kanjes van hengsten staan. En aan ieder paard markeert wel wat. Maar je moet natuurlijk beslissingen nemen. Er moet zeker rasuitstraling zijn, correct in de bouw. En het beenwerk moet correct zijn. Dus natuurlijk bij deze hengsten kan het bijna niet anders, anders dan er geen dekhengst. Maar ja, dat zijn de kleine dingen die je doen. En ja, rasuitstraling is ook heel belangrijk. Technisch lopen is natuurlijk ook heel belangrijk. Er zijn paarden bij die hebben een heel mooi voorbeen, kunnen misschien achter net ietsje beter aansluiten. En er zijn paarden bij die dat misschien wel beter doen. En één staat misschien iets beter. Dus dan wou ik maar beginnen met de kampioen. En de kampioen, dat is een hengst met echt heel veel rasuitstraling. En we zijn een rasvalkerij. En de sport is ook heel belangrijk. En deze hengst presteert ook nog goed in de sport. Dus ik denk dat Shell een hele mooie kampioen is. Simply the best. Schalle 4-5-4. Maar wie wordt de reservekampioen? Dan is het natuurlijk wikken en wegen. Het is dus altijd een hele moeilijke beslissing. Maar je moet ook natuurlijk naar mij kijken. En dan technisch lopen. En als je nog zoveel op die leeftijd nog zo goed kunt lopen. Dan, vorig jaar had hij de Euterprijs. Maar ik vind, en mijn mede-collega's ook, dat hij dat nog een keer verdient, reservekampioen. Ja, Spur, reservekampioen. Dames en heren, we gaan afscheid nemen van de 3 andere hengsten. Maurits, Norbert, Beert gaan de baan verlaten. Eigenaren fokkers van de kampioen en de reservekampioen, kom erbij. Kampioen
Jalle 454, reservekampioen Jasper 366. Give me a lifetime of promises and a world of dreams. Speak the language of love like you know what it means. And it can't be wrong. Take my heart and make it strong. You're simply the De best. tweede best, Jalle 454. Opkomen bouwen, Rijpen gaan Meijer, Veenwouden, Willy Aag op de baan. Ja, de tranen liepen aan over de wangen. En hij is nog niet weer bijgekomen. Zo lang mensen, maar anders kun je reservekampioen Hengstenkeuring 2011, reservekampioen Jong Hengsten 2013, reservekampioen Algemeen Kampioenschap 2013 en reservekampioen Oude Hengsten vorig jaar. Tweevoudig kampioen Dekhengsten voor de Sjees, Jalle 454. Jasper 366 verkrijgt naar C. Bijmaatjesten. Jasper de zoon van Olaf, maar Frank Challing. Wat een hengst. Dames en heren, twee tophengsten hier. Kampioen en reservekampioen. You're simply the best. Better than all the rest. Hulde van de jury, hulde van het bestuur. En eigenlijk zal er wel nooit weer te huilen. Mensen, we gaan de baan vrijmaken. We gaan de eerronde inzetten. Want we moeten voor 5:30 klaar zijn. De show must go on. We hebben nog 2 onderdelen te gaan. Dus gaan we die de baan weer verlaten. En dan mag het dak er nog 1 keer af. Voor de kampioen Jalle en de reservekampioen Jasper. Jalle de kampioen, Jasper de reservekampioen. Mensen nog 1 keer. Dank u wel. Naar het kampioenschap Jonge Hengsten.